Vanwege de wien is het nog even spannend dat de opening wel nevens plan verrennen kan. Maar met een druk op een knop van deputaire Johannes Kramer en wethouder Jan Jongbloed en het oprollen van een groot spandoek is de opening van de tunnel een feit. 1-0! Omwenners binnen er blied maai. Altijd met de spoorwegovergang en de kinderen naar school en het fietsgedeelte. Nou, vond ik altijd best wel vrij gevaarlijk, ja. Hartstikke blij dat dit gerealiseerd wordt en dat het verkeer lekker snel door Wolvenga kan rijden. Voor Wolvenga is de tunnel een grote stap vooruit. Het is vooral belangrijk voor het bedrijfsleven hier. Het is de verbinding tussen Rijksweg 32 en het industrieterrein Schipsloot, waar heel veel grote ondernemingen zijn. Hiernaast bijvoorbeeld Friesland Campina met heel veel vervoersbewegingen. Ja, en als je voor de spoorboom moet wachten, dan ben je gauw 10 minuten kwijt. Dus u kunt er ongeveer uitrekenen. De Nijentunnel is onderdeel van de verdubbeling van het spoor in de treinhoek Zwolle, Grens, Ljouwert. De bedoeling is uiteindelijk om 4 treinen per uur tussen Zwolle en Leeuwarden en tussen Zwolle en Groningen. En niet alleen dat er 4 per uur zijn, maar het belangrijkste is dat je overstap aan beide kanten ook precies haalt. Waardoor je waar je naartoe wil, of naar het achterland of naar de Randstad, dat je altijd snelle aansluiting hebt.